Houd je omheen. Zo. Reed Rino? Alles goed? Ja. Ben best. Duitsland? Dit weer koffiepraat. Dit wie koffiepraat met Chits, Jara en Beppe. Nou. Ho, ho. Goeiemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hoi. Hoi. Zaken zijn de squallen. Is klaar voor? Beppe. Hilde gaat naar Beppe. En Mem had? Paapwallen. Ja, squallen. Fruittoer, hè? Chits vlog fruit. Paar squallen. Dat moet ik. Ja, alle fruit. Oh, dat was in de moeder nog eens een keer, maar ik zet de tandpasta op. Ja, ik zal op naar Harkema. Daar ga ik de fruittoer. We zijn haast aan de eindkant van de fruittoer. Er staan nog een peer in plant en dan hebben we haast alle squallen hoorn. Dus die was echt een hele leuke ervaring. En echt superleuk om even longens de jeugd, longens hem te gaan. Echt heel leuk om te doen. Dus ja, heel mooi skin. Ja, en maar waar is to you het bordje dan? Lois. Ja, Lois. En Franke. ja. En Jara. Ja, Jaren komt vanmiddag. Ik weet dat ik hoop het jaren beter is. Juist weer jaren zie ik. Dus shit nog. Oh, ze is van de morgen alweer beppen. Doe ik als vanmiddag iets kwallen wel wij weer beppen, hè? Oh, even lekker roeken. Homa, homa. Heel het witje. Hollemweg. Nee. Nee, dat zag ik even in de war. Dat kist er zelf. Wat mij maar de war? Let eens zien, wat zit erop zaken? Dat is toch van de Hulk? Hulk. Eerder de kist er zelf net. Wat mij met even waar? Kom maar. Omheen. Hol omheen. Nee, dan net. Nee, dan net. Mem had het doen. Nou, houd je omheen. Zo. Oh, wat roekt zo lekker. Nee, men had zelf op. Mag ik eens zoeken? Oh, wat roeken jullie lekker. Heel lekker. Je moet roeken naar de Hulk. Ik is best wel heel sterk, want de Hulk is heel sterk. Wist je hoe sterk is het? Ja. Nou jongens, ik zal eerder naar Beppe brengen, zaken in de squallen. En ik ga samen met het shit van fruit met mij naar Harkema. Wat? Schoentjes mag ik nog horen, ja. Ja, en een jas. Zullen we de jas en schoenen maar? Dat is een schoenen hoor. Ja, en sjaal. Sjaal, best. Zit je op? Let's go! Let's go. Zijn we dooszaken? Kroepie. Ja, kroepie. Dan leven. Gewoon van meetje. Ja, doe. Heel lekker naar kroepie van zaken? Nee, dat dingen. Dat was al die. Nou, dat is jammer. Ian. Maar dan heb je toch 8 miljoen in de auto een stukje? Nou, ik moet Ildo eens naar Beppe brengen. Zijn we dooszaken? Zaken. Tja, fruitkoer mij. Jas aan. Hetzelfde jas aan. En de gitaar mij. Ja. En de tattoos mij. Alles mij. En boekje mij. Ja, de agenda mij. Ja, agenda. Agenda heet dat, hè? Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet ben ik bij de Chitsvlog fruittour in de Harkema bij Basiskwallen. De Wieroos! Basiskwallen, de Wieroos in Harkema. En Master, wat is jouw favoriete fruit? Wat zei het? Tomaat? Ah. Wie fruit hamkelei. En ik ben wel nieuwsgierig dat je met een beetje gekke fruitsoorten wisten. We hadden nog wel over de banaan en over de paar en over de mandarijn. Maar wat zijn nou hele gekke fruitsoorten? Die is net zo vaak jest. Grapefruit. Grapefruit, heel goed. Ja? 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 En ken je met de kaki? Want die lijkt het wel een beetje op meesters zien fruit, maar het is hem net. Dat is een soort, lijkt het wel een beetje op tomaat, maar hij is wat zwieter. Echt een keer de moeite waard om te proberen. Ik ben wel nieuwsgierig hoe volle verschillende soorten groenten je bedenkt. Dan ga ik meestal even nodig even de vingers, maar we even tellen. Ik denk dat we een stuk als 10 en tak onder kennen, net? Makkelijk. Ja? Ja, maar dit is hier nog. Ja? Oké, kom op, vingers. Al je verschillende soorten groenten. Broccoli, hebben we. Wattels. Bloemkool. Prei. Boerenkool. Sperziebien. Wat verdorie. Stamppot, mij. Stamppot, mij was. Wietlof, heb je nog? Ja. Spinazie. Redekool. Hoeveel hebben we? Wie ben nou? Hoe dat zie je? Wie zit er al? Nou, we gaan even terug. Waar ben je nog meer? Paprika. Paprika, heel goed. Redebieten. Hier is nog één. Aubergine. Welke maar staat van Google als je hem snijdt? Ja, simpel inderdaad.
Nou, applaus voor jezelf. Wat een prutter. Super. Heel goed. Heel goed. Nou hebben we het gewoon over fruit, over groenten. Ik zie hier al je dingen op de tafel staan. Wat echt heel schoon is. Al je rups. Is dat een neerage hier in de klas, meester? Ja, we stimuleren het water drinken. Nou, dan komt de air-ups en dan drinken ze nog wel meer water. Ja, Dat gaat super. heel goed bezig, jongens. Dus inderdaad, water drinken valt er nog onder. Lekker boeten wijzen, waar je een heel soort boeten. Jeugdje willen zo net zo vaak nog. Ja, shit. Ik weet wel nieuwsgierig hoe fit het je mij eigenlijk wint. Dus kom eens even staan. Oh nee, Erik. We beginnen even met het zwemmen, jongens. Lekker zwemmen. Ja, doe je ook even mij. Ik ben aan het zwemmen. Even heen gooien bij de volleybal, hè? Ja. Ik heb het heen gooien bij het voetbal. Ja, dat ken ik. Reed Oh, jongen. En kom op. En een keeper, doe het. En even een tennisje. En dan hoor ik dat op. Ja. Applaus voor mezelf, ja. Nou, jongens, dat wie basisschool de Wieroos in Harkema. Ik kroeg gauw in de auto, want het is kakwaar. En ik ben weer thuis. Van Joert verder op de planning. Ik mag nog weer even wat dingetjes op de computer doen. En ik wil eigenlijk graag in huis nog even de bed nahellen. En krijg even een stafdoekeroer. En ik wil aan natuurlijk even bij de bandjes en bij Beppe Klaasje. Maar eerst even de dingen die het echt niet zaken zijn. Dus dat ging ik eerst aan. Ik zal even wat oudere vlogs uploaden. Dan kan die weer gemonteerd worden. Oh, je wint weer in de bosk. Ja, is goed. Bosk van die peet. Ja, dan check ik alle beelden. Doe ik het zelf wel, ja. En dan ging ik ze uploaden. En dan kan ze bij de omroep weer monteren. Dat is ook al heel druk te maken, hè? Ja. Nou, en vaak weet ik wel wat ik zelf filmen ga, maar de band had de camera ook wel eens, dus ik wil altijd alle beelden terug. Sowieso de beelden die ik net zelf maken ga, maar de jeugd. En dan check ik even wat zal je die in haar zijn haar. Soms kom ik echt hele grappige dingetjes, dus dat is wel leuk. En soms ook wel dingen dat ik denk van, oh guy. Dus dan kijk ik er eventueel nog wat uithellen of bij tussen doen. En dan, nou ja, zo komt het dan wat tot stand. En dan stuur ik het op, gaat het richting Omroep Friesland. Daar wordt het monteerd. En dan krijg ik ze weer waarom, als ze monteerd zijn. En dan check ik nog als ze echt oké zijn. En dan komen ze op YouTube. Dus, en vaak zitten ze om 3 à 4 weekjes speling op de filmpjes. Zodat, mocht een van de bannetjes zie ik wezen, of ikzelf, of mocht ik op vakantie gaan, dat is dan een beetje die speling is maar. Dus ik snap dat het soms wel jammer is voor de kijker, maar voor mij, voor mezelf, houdt het wel heel veel rest. Dus dat maakt het echt dat het leuk blijft om te wassen, omdat is een beetje die speling haast. Nou, ik zal alles even checken en uploaden. A few moments later. Dat is druk om te uploaden, dat doe ik wel even. Dan doe ik ondertussen vaak net oren dingen, want anders dan rekt het in de war. Dus laat de laptop even zijn ding doen. Zal ik nog even de band nahellen en dan ga ik op naar Beppe Klaasje en de bandjes. Ik wilde die wel graag van de morgen hier wel mij haar. En een rok, want die hier een Lois en Fam kijkt. Dus ik zal nog even een rok op ziekje voor haar. Dan kun ze die snack aan hebben. Want beide vrouwen hier een rok aan en een hierband op. Dus even een rok en een hierband mij. De 2 druktemakers. Zo, kan die aanstaan maken. Eerst deze al hebben. Alles wel lekker fris. Ik zal lekker, hè. En ja, dat mag ook gebeuren, hè. Hashtag memmellippen. Altijd wel wat te doen. Jep. Dat smiet ik even een beetje bij het rutje daar. Ik kan het lekker luchtje. En dit in een washing machine. En dan doe ik eerst denk ik even het donkere. En dan aanstaan dit reden even. Want het past toch net in 1 keer helaas. Yes! Let's go! Zet hem op. De wasmachine doet zijn werk wel even. Dus ik even zien hoe vier mijn upload is. Die is klaar. Upload ik nog even een die en dan ga ik naar Beppe Klaasje en de bandjes. Even een bakje koffie scoren. Rokje en hierbal net 40. Op naar Ildo Mare. Goeie. Een rok en een hierbaan. Je bent beloofd, hè?
Nou, als krijgt ze mooie rok aan als Famke. Maar dit is hij. Dat is minstens. Nee, dit is Ilde haar rok. Ga je ook samen? Kom maar, Hilda. alles. Oh, Ilde had een zwart. Kom maar, Ilde. Is dat rok aan? Lekker zo. En deze moest dat toch? Ja. Nou, Nee, ja, laat ik zo. jij bent weer bij de basisschool geweest in Harkema. Oh, Weer leuk. Hele leuke klas. zeg hoor. Als je telefoon hebt, was toen daar. Ik ga mijn kroepie. Hallo. Hallo. Kijk eens zo. Hallo. Alles goed? Ja. Ben best. Duitsland? Nou, jongen. Men komt direct uit Harkema wij. En ik kom weg in Duitsland. Komt ook uit Duitsland. Lauwers komt ook uit Duitsland. Wow. Want ik hier naar Kroatië was. Naar Duitsland. Wist de Kroatië was in Duitsland. Nou, jongen. Nou, ik doe een bakje koffie. Doei. Doei. Welkom bij het koffiepraat. Vlees, jawel. Vlees. Vlees maar om, hè? Is toen was veel dan mij nog. Wat lief. Zo. Wat is dat? Nou. Even naar je. Oh, shit. Grillworst. Grillworst. Ja, vind je helemaal lekker in de rok. Oh, geweldig. Dit weer koffiepraat. Dit wie koffiepraat. Met shit, je haar en peppen. Oh, wat een feestje. Die is er nog niet. Het zit Dit erin. is deel 12 van koffiepraat. Van Loos. Deel 12 van koffiepraat. Van Loos kregen. Was Wat toch een stukje lekker. worst, Vanke? Is toen dat betacht, Lois? Wat zei je, mem? We nemen worst mee, want dat vindt Ilde zo lekker. Past het? Past het in de moeder? Oh, wat lekker, man. Wat een feest. Nou, dat weer deel 12 van koffiepraat, hè? Ja. Ja. Wees toe weer rond Limjen. En wat doet Lois? Het was toen je makker van moois. Wat is dat? Hoor je voor de vaderbeest. Een gevangenis. En waar komt in die gevangenis? De boef? Ja, hier maak je. Hé, Fami. Bestoon dan? Dan doe ik even bij, ja? Ja, dan doe de boef maar tekenen. Ja. Wat doe je, Fami? Bestond tapen? Oh, even de stoel tapen. Ja. En waar gaat het mooie treinspoor maken? Ja, ik Wat een mooie. Lia. Wat leuk, man. In de boef er al? Ja. Ja. Ah, Je zet deze. Die had Jerby. Ja. Die had bij de lineaal. Ja, die hier verkeken. Wat Maar die mooi. boek gaat er net mee. Ach, Hè, kot. hast du gekocht? Oh, wauw. Oh, Peppa. Wat bestond, meidje? Wat maakt het? Liem. Liem. Ildo maakt het liem. Dat is wel een hele grutte. Nou, en dan zal ik toch even het water trotseren. We fotel weer. Want de beestjes maar nog even niet naar. Dat was sneu. Maar waar als je waar, dat moet al teruggaan. Dus ik zal snel naar de beestjes staan. En ik jes al. Ze gaan wel zien hier wat. Hey! Ja, ze staan al te popelen. Hey, kameraad. Hallo, knienies. Daar ben je. Hey. Heren. Hallo. Gaan we zien hier wat? Zien hier wat? Ja? Oké. Brakjes. Lekker jongens. Kijk nog een beetje her. Ja jongens, net zo razen man. Een beetje water kan er nog wel bij. Nou, ho. Ga ik het hele deur al. Oepsie. Je kan hem wel opblouwen, chits. Nou, dat krijgt even een oorvegen. Zou er wel een dikke bende van maken. Eet jongens. Hey, goeie grieten. Zo. Kom maar. Eet me voor hem. Hou er je zin in. Vies waar, hè? Zal ik het even droegdeel zetten? Zie je zo droeg. Zo. Nou, en mos, kattenbekjes. Lekker eten. Wasmachine draait nog. Best gedaan. Zal ik weer verder met mijn werk? De laptop die wacht op wie. Nou, en ik wie wel benijd, want volg je me ook al op TikTok. Want als je op TikTok, en dan zie ik het op @chitsvlog,
Vind je al je leuke TikToks. Onder andere shorts van de video's. Maar ook TikToks die ik bijvoorbeeld mijn Jaren of mijn Alina maken ga. Dat is wel heel leuk. Ik ga lezen deze mijn Jaren maken. Nou, dat is echt zo leuk om te doen. En ik ga hier mijn Alina maken. Een Donske. En nog hier mijn Jara. Tuurlijk leren wij. Nou ja, dus Donskes en acteer TikToks. Ik vind die acteer TikToks echt wel heel leuk om te doen. Echt even in een oren rolkroepen. Vind ik wel leuk, want ik heb natuurlijk theaterachtergrond. We hadden vanuit onze familie altijd toneel en theaterdingen en jongen. Dus wel heel leuk om dat in TikTok gewoon te doen en lekker creatief te wezen. Dus ik ben heel benieuwd. Volg je muzel op TikTok. @chitsvlog. Hartstikke leuk. En laat even weten wat je van de video's vindt. Echt heel leuk. En misschien heb je ook nog wat tips waar we nog een keer doen kunnen op TikTok. Laat het hieronder even weten. Ik zal weer verder. Ik ben hartstikke klaar met de uploads. Dan zal ik nog even wat dingen in de hoes doen. En dan aansluit jongens iets een bilkosietje. Wat we hier weer eten. Maar dat is altijd weer moeilijk om te bedenken wat mij gaat. Maar ik zal eerst nog even wat in de hoes doen. Zo, dit is klaar. En dan zal ik nou even de vaatwasser uitroemen. Oh. Huh? Ik denk dat mijn man dat ding had. Nou, wat leer. Yes. Tref ik het even. Nou, dat hoeft dus net meer. Wees gedaan. Dan zal ik eens even zien wat we eten zullen. En voor Joet op het menu. Rappels. Als kielt. Hoe makkelijk word je het? Wattels. En speklapjes. Nou, ik had er zin in. Dat geef ik gewoon lekker eten. Ben vind ik beide wel lekker. Ja, ik haal gewoon poederjappels, maar soms vind ik het toch wel makkelijk om even van die skillerjappels. Als het een keer hutmaast, dan is het toch wel makkelijk. En zaken met jong, we hebben hier voetballen, dus dan komt dat gewoon, krijg wat handiger uit. Hé jongens, ik zal nog even wat in de hoes waan. Zal ik je net langer maar vervelen. Ik wie van de morgen op de basiskwallen, de Wieroos in naar Harkema. Het wie echt een te gekke klasse, echt heel leuk. Heel spontaan, die een heel leuk mij, leuke meester, dus... Ja, ik ga echt een hele mooie mannen horen. Ik ben even bij de bandjes geweest. Bij Lois en Ildau en Famke. Beppe Klaasje, die hadden we van alles met hun bedijn. Een lekkere wast hier Ildau van Lois kregen. Nou, Ildau vindt het heerlijk lekker te eten. Nou, dat show je gewoon die ballenwankjes. En ik ga de beestjes nog even zien. Ik ga van alles, je vlogs upload. TikTok ga ik je hem shillen. Nou ja, neem het maar op. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, naar het shitsvlog. Hey hoor!